Het is weer tijd voor de Vrij Mibo. En dat vinden we altijd leuk. Vooral deze uitgeklede Vrij Mibo. Want we hebben namelijk geen champagne, geen wijn, geen bier, geen hapjes. Dat is op zich onmerkelijk, want het heeft niks met corona te maken natuurlijk. Hè? We kunnen rustig je kaarsstengeltjes neerzetten en zo ook. Ja, dat laten we dat maar gewoon gaan doen ook eens een keertje. Goed. Ja, niet vandaag. Maar gelukkig, Ellen de Damme die is aan het water, dus die zit helemaal niet te wachten op... Ik heb dorst. Heb je dorst? Nou, dat mag natuurlijk. Goedemiddag, Ellen. Goedemiddag. Leuk dat je er bent. En Jeroen Kramer is hier ook. Hi, hallo. Jeroen. Ik vind het wel wat vroeg hoor, voor een wijntje. De vier is nog niet in de klok. Nou, nee, we hadden het 4-1 geweest. We hadden het eerst nog over de kaastengels, hè? Oh, ja, maar goed. Ja, je weet wat er dan achteraan komt, maar goed. Ja, dat is wel waar. Goed. Jongens, het is een bijzondere vrijwillige, vind ik. Want jullie zijn allebei bijzondere artiesten. Ja, dat denk ik. Jeroen, de meeste mensen kennen jou natuurlijk als de man die elk jaar Sinterklaas op staat te wachten. En in het Sinterklaasjournaal. Maar heel veel mensen weten volgens mij helemaal niet dat je heel leuk kan zingen ook. Ja, dat doe ik eigenlijk ook mijn hele leven al. Ja. Hoe komt het dat nog niet zo bekend is? Nou ja, ik ben er eigenlijk pas een jaar of 8 geleden... Ik had al een heel stapeltje Nederlandstalige eigen werk liggen. Ja. Waar ik niks mee deed. Ik had er geen tijd voor. Ik had een gezin en ik werkte voor het klokhuis. En ik maakte draaidagen van 13, 14 uur. Dus ik deed er niks mee. Totdat de kinderen zeg maar groot waren. En ik dacht, ja, als ik er nou niks mee doe, dan doe ik het nooit meer. Dus toen ben ik ermee de boer opgegaan en de zaaltjes in. En dan is het eigenlijk op je 55. Of je 58ste, niet makkelijk om je in te vechten als nieuw zangfenomeen aan het firmament. Mensen blijven mij toch zien als die jongen van Klokhuis of die meneer van het Sinterklaasjournaal. Vind je dat jammer of erg? Nou, het zit me misschien een beetje in de weg. In de zin dat als mensen mijn naam ergens zien staan, denken ze, oh, dat is zeker een kinderprogramma. Oh. Maar goed, ik doe het. Het zwiebertje effect. Top. Het zwiebertje effect, ja. Maar goed, ik doe het op kleine schaal in huiskamers of piepkleine theatertjes. En dat gaat heel erg leuk. Behalve natuurlijk nu, want 1,5 meter in een theatertje van 50 stoelen, dan hou je niks meer over. Ja. Maar dus ik heb er heel veel plezier in en ik blijf liedjes maken omdat dat nou eenmaal eruit moet. dat is wat ik doe. Het moet eruit, ja. Maar dat Ellen heeft dat natuurlijk ook. Jij staat sowieso, Ellen, met heel wat mensen op de planken. Ja, zeker. Je hebt een spetterende show. Ja. Dat is heel lastig voor jou toch ook? Nou, valt wel mee hoor. Echt? Wij doen dat gewoon. Jullie doen? Ja, ik zag een stukje in het NOS-journaal en dat was een theatertje. Nou, dat was het try-out. Het was de allerkleinste in Bergijk. Ja, maar we staan gewoon in de grote zalen. Maar ook op toneel met het volledig orkest erbij? Ja, ik heb alleen nu een speciale show die heet Allee Hop. En dat hebben we inderdaad ingevoerd, omdat we dachten, er komen 100 man per keer. Ja. Maar dat is inmiddels alweer opgeschroefd. Naar 200 man? Nou, dat ligt eraan hoe groot de zaal is. Het natuurlijk, ja. Dus het kan best wel tot 400 zijn. Maar bij een show als de jouwe, dan wil je natuurlijk, dat is opzwepend, dat is energie, ja, dat is actie. Doen nu stoeldansen. Mensen kunnen dit doen. Je mag bij je stoel staan, maar je mag niet gaan lopen. En ze mogen ook niet meezingen, maar wel zachtjes. Dus dat kan je ook leuke dingen mee doen. Stel nou, dit blijft altijd zo. Nou, dat zou ik echt verschrikkelijk vinden, eerlijk gezegd. Ik vind het echt belachelijk. Nee, ik vind echt dat het nu al... Waarom kan het niet alvast naar 1 meter of zo? Ik bedoel, je moet er niet in de gaten houden waar het om gaat. Er mogen geen doden vallen. Sterker nog, bepaalde virologen zeggen... die 1,5 meter is eigenlijk nog te weinig. Want je moet eigenlijk gewoon 3 tot 5 meter... Ja, maar de kans dat als je nu corona wil oplopen... moet je echt je best doen, toch wel een beetje. Dat denk ik ook, ja. Amsterdam met name is het weer aan het op... Ja, maar het klimmen, die cijfers. Dan nog is de kans 1 of heel veel. Ja, dat je COVID krijgt eigenlijk. En dat je er echt nog iets aan... dat je echt ziek wordt, is nog kleiner. Dat je dan dood wordt, is wel heel erg klein. Ik wil het echt niet bagatelliseren. Ik doe ook gewoon mijn best om de regels op te volgen, zeker. Ja. Maar het ontwricht enorm de hele maatschappij. Ik kan echt wel janken als ik bij mijn moeder kom en ik zie hoe bang ze zijn. Of bang gemaakt, is dat? Bang gemaakt. Het is echt... Nou, ik vind het echt ver gaan, hoor. Als we in theater zoeken verzorgingshuis in Heerden nemen. Dat is bijna het hele verzorgingshuis. Ja, maar nu weet iedereen ervan, hè. Kijk, in het begin was iedereen nog geschrokken van die beelden. Maar nu weet iedereen ook een beetje mee om te gaan. Maar wat Jeroen zegt, van ik ben het er niet helemaal mee eens. Nou ja, ik vind het... Het is niet bangmakerij in de zin dat mensen worden bang gemaakt voor iets wat niet reëel is. Nee, maar je merkt bijvoorbeeld dat mensen niet meer naar theaters gaan of naar dingen waar het allemaal supergoed geregeld is. Ja, dat is onterecht. Als er ergens ruimte is het in die grote zalen. Nou, hallen hebben echt
ruimte te over. Dus mensen hoeven echt niet bang te zijn om ergens heen te gaan. Maar die angst zit er nu al zo in dat mensen nergens meer heen durven te gaan. En dat is overdreven. Maar merk dus jij dat je de weinige stoelen die je nu mag verkopen, dat die ook moeilijker volkomen omdat mensen schroom hebben? We waren heel vroeg in het seizoen. We hebben een paar shows helemaal in het begin moeten verzetten, omdat er gewoon nog geen kaartverkoop was. Ja, omdat de theaters nog niet open waren. Maar ze merken ook dat mensen terughoudend zijn. Ja, dus zelfs als je nog maar een beperkt aantal kaarten kan verkopen. Ja, dus. Oh ja, dus ja. Ik heb een huilende theaterdirecteur gehad. We hebben een hele leven gewerkt om op te bouwen. Ja, ik ook. Heel veel artiest bouw je publiek op. En is in één klap helemaal voor je gevoel weggevaagd. Ja. Ja. Maar ik mag niet klagen. Bij ons gaat hartstikke goed. Maar eigenlijk zou je willen dat het kabinet ook zegt van mensen, pas op. Hè, dat doen ze dan ook. Ze geven een waarschuwende taak. Maar ze zouden eigenlijk ook moeten zeggen, als het kan, met name theaters, doe het dan vooral. Ja. Help onze economie toch nog een beetje dat het blijft rollen. Het gaat alleen om de economie. De mensen worden super blij. We hebben nu een speciale show dat mensen echt energiek en vrolijk de zaal weer verlaten. En het verschil is zo mooi om te zien. In het begin zijn mensen allemaal een beetje, nou, we zijn benieuwd, hè, want ja, zo vroeg in het seizoen komt iedereen weer voor het eerst. Mm-hmm. En daarna is iedereen helemaal uitgelaten en blij. Ja. En denken ze, oh, we zijn zo blij dat we dit gedaan hebben. Dan kom ik gelijk bij jou, Jeroen, eigenlijk ook. Ik was vorig jaar, was dat, Apeldoorn dan ook. Mijn hometown ook. Ik had tranen in de ogen staan dat de Sinterklaas kwam nou uiteindelijk. En jij was er. Met de stoomtrein kwam die. Het kwam in Apeldoorn. Moeilijk. En dan nu, over dat je het hebt, we zijn toe aan enthousiasme. We willen weer plezier hebben. Ja, dat al die dat kindertjes, al die ouders die dat verhaal met Sint en dat aankomen en zo. Hoe gaat dat nu gebeuren? Sint gaat komen. Maar hoe dat is en waar, buiten kijf, maar ik weet het niet. Wij als medewerkers hebben het nog niet te horen gekregen. Ik denk dat ze gewoon een aantal opties op tafel hebben liggen. Een aantal scenario's afhankelijk van de COVID-situatie half november. Ja. En dat ze daar verder niet over gaan communiceren. Want dan krijg je toch allerlei maar speculaties. Oh, misschien wordt het dit, misschien wordt het dat. Want normaal gesproken krijg je natuurlijk in juni of juli zo'n beetje te horen. Dit jaar gaan dit we naar die en die stad. Ja, mm-hmm. Dat weten we nu. Ik weet het niet. Ik denk dat de eindbasis. Hoofdpiet weet het. De hoofdpiet. Nou, en Sinterklaas. Waarschijnlijk weet hij het nog net niet. Misschien moet die knoop echt nog worden doorgehakt. Maar er staat wel een halve week voor de intocht in mijn agenda geblokkeerd. Dus zoals gebruikelijk is het de eerste weekend na Sint Maarten. Dus na 11 november. Ja. Dus Sint gaat hoe dan ook niet ons huisje voorbij rijden. En er worden ook afleveringen gemaakt van de serie. Dus rond de intocht. Het Sinterklaasjournaal bedoel je? Van het Sinterklaasjournaal. Ja, gaat maar, met Diewertje, met jou en met Sinterklaas. Alleen hoe dat gaat ingevuld worden, ik heb geen idee. Jawel. Nee, ik smeer het je. Echt waar? Nee, ik lieg niet. Nee, ik weet het echt niet. Heb je er wel slapeloze nachten van? Dat je denkt van, het wordt bijna niet meer leuk om het te maken. We moeten rekening houden met de ene discussie. We moeten rekening houden met COVID. Nou ja, ik heb wel eens tegenover de eindredacteur A.J. Boshuizen, die het ook allemaal voor 90% verzint, of 100% eigenlijk, van waren we nog maar in die relaxte tijd van de Pieten-discussie? Dit is eigenlijk veel ingewikkelder. Je moet schrijven, anticiperend op iets waarvan je echt niet weet hoe het zal zijn. Ja, het is zijn. Zo moeilijk de Pieten-discussie plannen. Hebben wij als Sinterklaasje al achter ons liggen. Dus dat is afgevinkt. Daar hoeven we het niet meer over te hebben wat ons betreft. We hebben geen zwarte pieten meer. Nee, ik denk dat zelfs soms zaten we nog maar in de tijd van Adrie van Oorschot. Nou ja, dat was. Ik zit die beelden wel eens terug te kijken. Volgens mij was dat uit ons aller jeugd dus de tv-Sinterklaas. 70 jaar. Ja, dat vind ik nou weer een loze nostalgie. Waarom zou je dat willen? Nou, ik vond Adrie van Oorschot, Bram was natuurlijk fantastisch. Nou, maar alles leek onbezorgd in die tijd. Nou ja, dat was gevoel, hè? Heel gewoon. Tot 1985 is Adrie trouwens Sinterklaas geweest op tv. Hè? Heel veel mensen denken dat Bram van de Vlucht het alweer daarvoor deed. Maar door Aart Staartjes is uiteindelijk Bram daar gekomen en dan moest Adrie weg. Ja. Oké. Wist je dat niet? Nee, dat eerlijk gezegd weet ik niet. Hoe lang doe je dat al, dat Sinterklaasje? Ik doe dit nu, ik ga volgens mij nu iets van mijn 13e jaar in, geloof ik. Ja. En dus altijd als de zomer voorbij is, denk ik van, hè, wat jammer, het mooie weer is voorbij. Maar dan denk ik, oh nee, wacht even, een Sinterklaasjournaal komt weer. Dat is dan weer een leuk vooruitzicht. Ja. Ik zie je ook gelijk glunderen als je denkt. Ja, maar het is ook echt de leukste klus van het jaar. Is het ook, hè? Het is heel erg leuk. Ja. Ik werk altijd alleen maar met hele leuke mensen samen. En ook goede cabaretiers die gastrollen hebben. En het is hartstikke goed verzonnen. Het is leuk geschreven. Ja. Het is gezellig om het is gezellig. Te doen. Ja. En de intocht zelf, dat is gewoon echt een heel bijzonder groot feest. Het is echt heel erg leuk om die hele stad met ouders en kinderen en oma's en opa's te zien en dan dat verhaal daar op te voeren in een soort live
speelfilm. Want het is heel strak tot op de minuut gescript. Ja, het is, ja dat was ook afgelopen een beetje spannend, jaar zeker wel. Het moet ook precies goed gaan en zo. Ja. Het kan uit de rails lopen. Of, nou, Sint had vooral veel haast voor afgelopen jaar, hè? Om de stad door te komen. Dat was het verstandig. Nou ja, hij moet altijd kon hem niet bijhouden. Afwerken, want anders komt het verhaaltje ook niet aan het einde van de aflevering op zijn pootjes terecht. Dus dan vallen er gaten in de aflevering die daar weer op volgen. Dus dat is altijd heel spannend, ja. En dan heb jij ook iets met Sinterklaasfeest? Nou, ik zit te kijken. Ik heb al heel lang niet meer het journaal gevolgd van Sinterklaas. Nee. Nee? Nee. Oh, ja, je bent ook niet echt de doelgroep. Nou, ik kijk het nog steeds. Oh, eigenlijk allemaal wel. Hè. Ik ga bijna met pensioen, denk ik. Dus. Nee, maar eigenlijk allemaal wel. Sinterklaas is toch gewoon een beetje... Ik kan Sinterklaas gaan spelen. Maar als je over dat Zwarte Pieten en Pieten hebt, waarom is Sinterklaas niet een vrouw? Zo gewoon een genderdiscussie op Sinterklaas loslaten. Nou, dat zal waarschijnlijk de volgende discussie worden. Als ik had 2 jaar geleden een striptease Sinterklaas. Oh, wie was dat? Verona van der Leur. Leur. Een vrouwelijke Sinterklaas. Ja, en die ging uit de kleren. Ik dacht, vanaf nu is het een sexy Sint. Onze Verona van der Leur is dat, hè? Uit Almere. Ja, die ken ik ook. Ja, de turnster. Ja. Die uit de kleren ging. Ja, dat is misschien voor de allerkleinste dan weer een beetje te ingewikkeld. Nou, weet ik niet. Het is zo modern 20. Om dat ingewikkeld te vinden. Heel modern, dat sowieso, ja. Aan de andere kant, het kan ook makkelijk, want hij heeft zo'n grote habijt aan dat je het toch niet ziet. Dat is waar, ja. Dat is waar. Ja. Hey, Jeroen, laten we alvast even van één liedje van jou gaan genieten. Je mag wat mij betreft naar het podium lopen. Ga je als eerste de single zingen trouwens, Jeroen? Ja? Oké. Okay. Het is hij heeft een prachtig Nederlandstalig repertoire als soloartiest. Zijn nieuwe single heet Beter dan dit. En eigenlijk zeg je ook, Jeroen, beter dan dit wordt het niet. Ja, het is een lied over het kleine geluk waar mensen soms in hun haast al te makkelijk overheen stappen. Maar wat volgens velen eigenlijk de bouwstenen vormt van het ware geluk. Oeh, daar is even over na te denken. En er komt er niks van in de krant en blijft het onopgemerkt. Lijkt het zo vanzelfsprekend, de voorraad onbeperkt. Hij glijdt als zand tussen de vingers van je hand. Het vervliegt, het verwaait, het verdwijnt zodra je je omdraait. Dus kijk, luister en geniet, want beter dan dit wordt het niet. Hoe de bloesem kleurt in de zon, hoe de wijn smaakt op het balkon, hoe je met je vrienden lacht en zuipt, hoe je 's morgens de kroeg uitkruipt, hoe de trambel gaat door de stad, hoe je de baby baat in het bad, hoe je die kleine jongen met dat zere knietje troost, hoe je alweer opnieuw ja proost. Het glijdt als zand tussen de vingers van je hand. Het vervliegt, het verwaait, het verdwijnt zodra je je omdraait. Dus kijk, luister en geniet, want beter dan dit wordt het niet. Hoe de stokroos groeit langs de muur, hoe we zingen rond het vuur, hoe de hond de sloot induikt, hoe je de herfst soms nu al ruikt, hoe je fietst langs de schapen op de dijk, hoe je samen naar het onweer kijkt, hoe mooi die jurk je liefje staat, hoe ze haar arm om je heen slaat. Het glijdt als zand tussen de vingers van je hand. Het vervliegt, het verwaait, het verdwijnt zodra je je omdraait. Dus kijk, luister en geniet, want beter dan dit, beter dan dit, beter dan dit wordt het niet. Dankjewel. Mooi, het past ook heel mooi in zo'n intieme setting. Als dat licht dan uit is en je begint al te zingen, dan doet wel iets met me. Het raakt me wel. Ja. Maar, heb je het zelf geschreven ook?
Ja, ik schrijf allemaal liedjes. Je schrijft al je liedjes zelf? En waar haal je dan die inspiratie vandaan? Wat ik altijd een rotvraag vind. Ja, dat je hebt natuurlijk ook wel wat meegemaakt. Alle hoeken zijn, maar nou ja, goed, om je de waarheid te vertellen. Dit liedje, dat heb ik geschreven nadat mijn vrouw genas van darmkanker. En een vriend die precies diezelfde ziekte had, gelijktijdig, eraan overleed. Waardoor ik tot de realisatie kwam van ja. Ilse is dat? Dat was Ilse, ja. Maar die is uiteindelijk ook overleden aan leukemie. Uiteindelijk overleed aan een hele andere ziekte. Ja. Dus toen kwam die waarheid van je moet echt wel genieten van de kleine momenten die ertoe doen. Nog eens extra hard onder mijn neus, zeg maar. Maar het is gebaseerd op de realisatie dat wat nu vanzelfsprekend is, morgen weg kan zijn. En dat je af en toe moet bij stilstaan hoeveel dat eigenlijk waard is. Het is eigenlijk een hele simpele, niet eens zo'n originele gedachte. Het zijn de kleine dingen die het doen. You don't know what you've got till it's gone. Maar clichés zijn meestal waar. Dus het is al niet zo lang geleden, hè? Oneindig veel liedjes over schrijven. Dat heel mijn vrouw is 2 jaar en 8 maanden geleden overleden. Ja. Ja. Dat lijkt me heel lastig. Nou ja, lastig is wel een. Nee, maar goed, om ook door te moeten gaan. Het is lastig. Ja, nou ja, kijk, je moet natuurlijk doorgaan, want er is geen keus. Maar ja, het is gewoon wreed. Ja. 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 Maar er zit niks anders op dan door te gaan. Ik moet zeggen dat het maken van muziek daar juist ook heel veel troost. Heelt ook wel wat wonden. Ik word er juist. Het heelt niet wonden, maar je wordt er wel blij van. Ik vind dat muziek maken heeft wel een soort heilzame werking. Ja, het heeft een hele werking. Ellen, maar, zeker. Ik vind muziek maken en spelen voor mensen die dat dan weer mooi vinden... of leuk of ontroerend of wat dan ook. Mm-hmm. Dat vind ik wel heel erg heilzaam, ja. Ja, ja. Mooi. Vind jij dat ook, ja? Ja, nee, muziek is op vele manieren heilzaam. En als je ermee optreedt, is het voor de artiest een soort uitlaatklep. En voor mensen die ernaar luisteren, geeft het energie of herkenning. Ja. Je deelt op dat moment iets wat daarna ook weer vervlogen is. Ja. Dat moment komt nooit meer terug. Dat is zo fijn en mooi van live muziek. En het schrijven is weer een andere tak. Dat is ook jezelf uiten of iets verwerken. Hè. Als ik achter de piano ga zitten, 's nachts of... Dan komt er iets uit en dan komt er iets uit waar je blijkbaar mee bezig bent. Ergens. Het is wel altijd 's avonds dat of 's nachts, hè? Nou, omdat je dan rust en stilte hebt om je heen. Ja. Ik zie en dan komen overdag, dingen naar boven. Aan tekst. Nou, ik heb dat wel als ik echt iets moet maken. Of het blijkt gewoon. Ja. Hè, als het rustig is en je gaat dan gewoon iets voor jezelf, wat voor de vuist weg wat doen. Dan komt daar iets naar boven, borrelen. En dat is waar je dan mee bezig bent. En dat kan je verwerken in een lied. Ja, dat heeft wel een soort... Tijd maakt voor jou niet uit, Jeroen. Nee, ik zit ook wel eens om 9:30 's ochtends aan een tekst. Kijk, of wat ik ook vaak heb, vooral als ik al midden in een tekst zit... maar ik weet nog niet hoe het af moet lopen of ik heb nog bepaalde zinnetjes nodig... dat ik dan ineens op de fiets... Uit de douche. Oh, wacht. En dan brul ik dat even gauw in de telefoon... en dan komt dat thuis weer op papier terecht. Ja. Anders ben je het ook zo... Dus dat gonst dan eigenlijk de hele dag door je achterhoofd... en dan, oh, wacht nog even dit. Ja, dat is misschien iets. Wat ik ook mooi vind aan het maken van een lied... is dat je eigenlijk verwoordt datgene waar een ander misschien de woorden niet voor heeft. Of je geeft vorm aan een ander. Mans emotie, of dat nou droevig of vrolijk is. En je geeft die een spiegel aan de ander die zegt, hey, verdomme, ik voel dat ook zo. En dat vind ik ook heel erg bevredigend eraan. Ja, want als je nou zo'n liedje wat je net hebt gedraaid, ook gespeeld hebt, er zit eigenlijk een hele diepere betekenis achter. En een rotheid. En toch klinkt het dan optimistisch en vrolijk. Is dat een beetje de vertaling van... ja, maar je moet toch doorgaan, je moet toch weer wat van het leven maken? Dat. Maar ik vind ook dat als een liedje een droevige lading hebt... moet je er niet ook droeve muziek bij maken. Want dan wordt het moet geen Marco Borsato'tje worden of zo. Precies, dat vind ik dan niks ten nadele van meneer Borsato. Maar dat vind ik gewoon niet interessant. Ja. Wat voor muziek, wat vind jij... we moeten eerst even naar het nieuws, hè, denk ik. Laten we dat eerst even doen, anders hebben we zo meteen weer geen tijd meer... om de volgende nummers te doen. Okay. Ja, oké. We kwamen net ook tot de conclusie dat Ellen ten Damme... ook wel eens in het Sinterklaasjournaal heeft gezeten. Ja, dat was je gewoon vergeten. Het was zelfs in Drenthe, in Meppel. In Meppel ook nog, 2015. En, nu je het zegt, weet ik het heel goed. Want dat was de dag na de Bataclan-aanslag. De en er was toen Bataclan. Een hele gespannen sfeer met veel politie en politie te paard. En, maar goed, uiteindelijk al eindgoed al. Goed, maar ik weet nog dat we toen eigenlijk geen zin meer in hadden. Oh, door die aanslag. Ja. Maar dat we dachten, wat zijn we eigenlijk nu aan het doen voor een toneelstukje? Of nou, mag ik het is een zeggen? Nou, ik moest het met kinderen zingen. Het was hartstikke leuk. Ik moest een liedje doen met een schoolklas. Ja. En je weet het niet ook. En de Sint kwam langs. De echte?
Ja. Ja, de echte. Het was natuurlijk een dag na. Het was nog geen 24 uur later. Misschien dat het daarom dat allemaal doorging. Het was die avond, de vrijdagavond voor de intocht. Maar die dag natuurlijk kwam er steeds meer en meer en meer los. Meer filmpjes en zo. Het begon er ernst steeds meer en meer door te komen. Het was echt heel schokkend. En terwijl je dus bezig bent met een verhaaltje. Met een hartstikke leuk tv-programma live. Ja. En dat is natuurlijk ook allemaal heel enerverend. Maar het zat wel heel erg in ons hoofd. Dat weet ik nog wel. Ja, en kinderen hebben daar natuurlijk dan op dat moment helemaal niets mee. Nee. Nee. Echt terecht ook. Gelukkig nog maar ook. Ja. Dat je dat als kind nog allemaal onbezorgdheid. Ja, die onbezorgdheid. Nee, dus wij dachten ook, we moeten gewoon een vrolijk onbezorgd kinderfeest maken. Ja. Ja. Maar het zat wel in ons hoofd. Ja. Ja. Ellen, jouw single, die we hadden natuurlijk graag gehad dat je dat live hier zou spelen. Maar dat is een beetje lastig met deze plaat. Dat is lastig, hè? Want met hoeveel man sta je dan op de planken? Met z'n vijven. Met z'n vijven, ja. Nou goed, hier mag je maar zes mensen maximaal in de studio. Dus dan had Arnoud weggemoeten. Dat is ook zo lullig. Nou ja, ieder nadeel heeft zijn voordeel, toch? Ja, dat is waar. Maar de titel van jouw single is... Ik spreek jij maar uit, want het is Más Caliente. Más Caliente in Magnetron. Het mag nog warmer in de magnetron komen. Moet nog heter worden. Nee, dit slaat helemaal nergens waar op. Waar slaat dit op? Dit nummer. Nergens op. Ik had zin in iets heel anders. Kom je daar niet bij ook? Ja. Ik weet niet, ik had gewoon zin op de boot. Na dat corona gedoe, ik vond het eerst ook wel heerlijk, lekker vrij. En daarna was ik helemaal klaar mee. Ja, ja. En toen dacht ik, ga iets heel anders doen dan ik normaal doe. Al die mooie platen opgeroepen in het concertgebouw. Met orkesten en strijkers. En prachtig, prachtig. Ik wil iets heel geks doen. En liefst elektronica. En iets wat ik nog nooit doe. Iets Zuid-Amerikaans. Maar het gaat wel over global warming, me too... Corona zit er ook nog in. Er zit van alles in, maar het is eigenlijk een volkomen onzin liedje. En het moest dansbaar zijn. Maar alle woorden die je in dat nummer hoort, dat zijn eigenlijk niet bestaande... Nou goed, magnetron bestaat natuurlijk wel. Maar het zijn geen logische zinnen. Het is zogenaamd een beetje Spaansig. Maar het is Treble, ken je dat nog? Dat groepje wat ooit aan het Eurovisie Songfestival heeft meegedaan voor Nederland. Met die drietjes. Ja, met die drietjes. Die hebben het ook al een verzonnen taal. Weet en de Ketchup Song was natuurlijk ook zo. Ketchup Song is ook een beetje zoiets, ja? Oh, ja. Ja. Die hadden ook allemaal een soort taaltje verzonnen. En daar zongen ze al hun liedjes in. Jeugd van tegenwoordig blijkt. Je hebt ook precies. Jeugd van tegenwoordig. Wat is gebeurd? Let's Get Spanish. Die doen ik trouwens ook in de show nu. Maar heb je dat een beetje afgekeken ook van dat soort. Nee, wist ik helemaal niet. Oh. Ik kijk niet zoveel naar anderen, eerlijk gezegd. Je kijkt alleen naar jezelf. Nee, ook niet. Liever. Maar je bent wel wat dat betreft een unieke artiest qua. Maar wat je doet qua show value, zal ik maar zeggen, zijn er maar weinig mensen die daaraan kunnen tippen. Nou, dat durf ik allemaal niet te zeggen. Maar je bent nooit zo goed in het passeren van complimenten, geloof ik. Ik doe veel... in deze show ga ik ook tappen en buikdansen. En er zit altijd acrobatiek in. Maar heb je dat ooit van iemand gezien die dat ook doet? Of... Nee, maar ik als kind was ik gewoon heel sportief. En ik trainde 3 uur per dag, turnen. Ja. En ik vind het leuk om dat nog steeds te gebruiken. Nu het nog kan. Met pensioen gaan, dat kan altijd nog. Dus is het leuke aan Ellen te Damme te hebben natuurlijk. En dit doe je ook gewoon op toneel. Is dit gewoon, als je naar een show van Ellen te Damme gaat... dan krijg je gewoon Ellen te Damme te zien. Gewoon de persoonlijkheid, de artiest en de mens. Ik voel me op het podium zeer thuis. Dus, werk jij dan? Of ben je dan bezig met je hobby? Of is het gewoon van jongens? Natuurlijk is het werk. Want het lijkt allemaal zo... Het werk. Ja, maar het lijkt zo alsof het gewoon ter plekke bij jou opkomt. Dat is de kunst. Dat het altijd weer fris en nieuw moet zijn voor iedereen. Ook voor mezelf. Eigenlijk is dat misschien wel de truc. Ook al doe je een liedje... 100 keer. Je moet elke keer weer iets verzinnen waardoor je... Ja, dat is de kunst eigenlijk om dat te kunnen. Dat je het elke keer zo kan doen, dat het nieuw is. Laten we even gaan luisteren naar het liedje Más Caliente in Magnetron. Want Jeroen gaat ook nog een keertje zingen. En voor je het weet... Is het 2 uur. Ja, daarom. Zijn we alweer klaar. Wil je hem zelf aankondigen, Ellen? Met een boodschap. Allora, arriba, is aquí, el entendame, más caliente, magnetron. Ik hoor geen autotune, klopt dat? Juist wel, zoveel mogelijk. Tuurlijk, dat hoor ik ook. Nee, ik had eerst een hele mooie versie van dit nummer, zo heel mooi serieus. Ja. Toen hebben we alles, ik dacht, nee, dat wil ik juist niet. Het moet lelijk, het moet raar. En toen hebben we ook overdreven autotune opgezet, zoals het tegenwoordig waar Cher ooit mee begonnen is natuurlijk, hè, met Believe. Ja, daar is het heel bekend van, ja. Maar toen was het nodig. En nu hoor je niet anders, een effect, geloof ik. Ja, je hoort niet anders. Het is nu een effect. Waarom was het toen nodig? Want ik heb Cher nog live gezien. Die zingt hartstikke goed, hoor. Ja, maar het is een effect wat een beetje pit geeft. Dat is... Ja.
Ja, als je het niet doet, klinkt het opeens ouderwets. Jeroen heeft dat niet nodig. Autotune, nee, Jeroen? Nee, dat heeft niemand nodig. Het is een, maar zelfs hier kan je het erop zetten, Jeroen. Ik kan het nu niet... Nee, dat gaan we nu ook niet doen. Nee, joh. Net had je natuurlijk je nieuwe single gespeeld, Jeroen. Beter dan dit. Je zei al, beter dan dit wordt het niet. Maar goed, ik hoop het toch wel. Ja, nou eigenlijk wordt dit ook weer een donker lied. Toch wel? Ja, ik dacht dat je iets op tempo zou doen. Ik heb ook vrolijke liedjes, maar ik dacht, ik moest ineens bedenken, ook ga nog een liedje doen. En toen kwam deze ineens bovendrijven. Het is niet dat je het hier zo ongezellig vindt dat je denkt, ik pas mijn muziek een beetje aan een teneur. Ik heb ook vrolijke liedjes, maar dit gaat over een cold case, een onopgeloste moordzaak. Er zijn er heel veel van. Ja. Dat vind je ook op internet bij de politie en zo. Zeker. En dat gaat over een seriemoordenaar. Nou, dus, Jeroen Kramer. Mocht de luisteraar in de loop van dit nummer de dadelijk meen het herkennen, luister dan niet het liedje af, maar meteen 112 bellen. Ja, wie weet. Onzichtbare man, Jeroen Kramer. Er gaat geen dag voorbij dat hij niet wou dat zij zijn hoofd, zijn hart verliet. Hij rijdt 's avonds door haar straat, parkeert als zij naar bed toe gaat. Zij waant zich onbespied. Onzichtbare man. Onzichtbare man. Zijn lens staat op haar raam gericht. Haar gordijn is nog niet dicht. Terwijl ze uit haar kleren schiet. In zijn flat, waar je ook kijkt, geen plek waar haar portret niet prijkt. Zijn liefde kent geen limiet. En nee, hij verwijt haar geen verraad. Zij heeft geen weet van zijn bestaan. Maar zoveel liefde, zo versmaad, kan toch niet langer verder gaan. Onzichtbare man. Onzichtbare man. De buurvrouw die haar hond uitliet, vond haar lichaam tussen het riet. Sporen van daders zijn er niet. Maar nog steeds als hij zijn ogen sluit, ziet hij een schim achter haar uit. Nee, verdwenen is zij niet. En nee, hij verweet haar geen verraad. Zij had geen weet van zijn bestaan, maar zoveel liefde, zo versmaad, kon toch niet langer verder gaan. Onzichtbare man, onzichtbare man, onzichtbare man. Onzichtbare man. Leuk, zeg. Wat mij opvalt is dat je een beetje met een zachte G dat ineens zingt. Maar waar ben jij? Kom je uit Brabant of zo? Ik kom uit Haarlem, maar ik heb eigenlijk een hele harde G. Ja, maar dat is en die is soms zo hinderlijk dat ik hem een beetje kunstmatig zacht maak. Als ik inspreek, dan zie je ook het geluid wat je inspreekt voor je in je computer. En dan zie ik mijn geest, die schiet er gewoon alle kanten uit. Dus ik ben daar een beetje voorzichtig. Ik denk, waar komt het nou vandaan? Jij bent trouwens, morgen word jij 64 al. Dat heb je goed onderzocht. Maar het is toch... When I'm 64, lieve hemel. Zou je hem dat geven? Nee, absoluut niet. Nee. Je zei dat je 55 was. Ik hou daar heel erg van. Dacht ik al. Complimentjes. Wanneer ben jij jarig, Ellen? Volgende maand. Volgende maand. Ik mag aan een vrouw nooit vragen. 7 oktober. Wordt ze net zo oud als ik? Dan word ik 53. Ja? Dat moet je wel weten, hoor. Nee, maar jij bent al 54.
Oh nee, je wordt natuurlijk in januari 54. Dat is ook zo. Nee, ik ben 54. Oh, je bent wel 54. Oh, ik dacht dat je een jaar jonger was dan ik. Ja, nou, dan dat toch ook. Dan ben je nu 2 jaar, dan wordt het 1 jaar. Ja, precies. Bevalt het, ouder worden? Oh, tot nu toe wel. Vraag, ja. Ja, vind je dat echt waar, ja? Nou, ja. Oh. Ja. Oh. Ik vind het ook wel oké, hoor, moet ik zeggen. Ja, vind je dat niet erg? Maar ik, misschien, zolang alles het blijft doen. Alles doet misschien het als je dus, heel gebrekkig bent, dat ik het dan minder leuk vind. Of, ja. Het is wel het voordeel van jullie vak natuurlijk, dat dat niet echt leeftijdgebonden is. Hè? Je kan dat natuurlijk gewoon... Nou, je zou dat natuurlijk, als, zolang die stem blijft... Ja, dat is waar. Kijk, zolang als je kwijlend in een karretje zit, dan gaat dat gaat niet meer. Maar, nee. Zolang nee, dat niet het geval is. Dat iemand mij waarschuwt als het echt niet meer te doen is. Dat, ja, dat hoor ik heel vaak. Als het spagaat niet meer lukt, dan houdt het op. Nee, dat doet er echt helemaal niet toe. Nee. Als zangeres. Nee. Dat is een bijzaak, maar... Hey, corona zal nog wel eventjes onder ons zijn. Het is eigenlijk niet leuk om het daar weer over te hebben. Want ik ben ook wel... soms denk ik van... In elk programma gaat het maar over corona. Ik hoor ook mensen om me heen zeggen... Moet het daar nou weer over? Ja, ik ben er nou wel een beetje klaar mee. Eens. Maar ja, weet je, ja, daar ben ik het ook mee eens. Maar alles valt of staat met hoe het verder gaat. Het dicteert met deze, alles. Ja. Daarom. Ja. Dat is met een Sinterklaasintocht. Dat is met jouw voorstelling. Want jij bent nu natuurlijk ook waarschijnlijk alweer bezig... met wat ga ik volgend jaar of over 2 jaar doen... Dat geldt voor jou ook, Jeroen. Maar overal moet je die kanttekening bij plaatsen. Ja, het is niet anders. Het is kut, mag ik het woord gebruiken op deze zin? Je hebt het al gedaan. Ja, kut. Sorry. Ja. Ja. Nee, maar dat is gewoon zo. Ja, toch? Ja. Mag je dat woord gebruiken, Ellen? Het is helemaal kut, ja. Ja. Oké. Okay. Ja. Jij, Arnoud? Ik slaag hem. Nee, Ellen, jouw show is te zien... Waar kan je informatie krijgen over? 2 keer want... per avond, hè? Ja, je moet dus 2 keer op een avond. Ja, ja. 2 keer voor hetzelfde geld. Ja. Eigenlijk toch? Ja, zeker. Ja. Ja. Ja, overal komen we nog. Kom je nog in Flevoland? Haarlem, Amstelveen, Den Haag, Schiedam, Eindhoven, Delft, Oskuik, Purmerend, Apeldoorn. Nee, Enschede, Groningen. Is dat het dichtstbijzijnde? Groningen. Als die lelijlijnen liggen, ben je er zo, maar dat is nog even niet zo. Kuik. Nee. Even kijken, ik denk dat Haarlem dan nog redelijk in de buurt is. Maar dat is uitverkocht, Haarlem al trouwens, morgen. Dat gaat snel natuurlijk. Ja, inderdaad. Je hebt nog wel voor 13 september de laatste kaart in Haarlem trouwens. Dus dat is aanstaande zondag. Zondag. Amstelveen is ook nog redelijk in de buurt natuurlijk dan. Den Haag is er weg. Ja. Ja, Eindhoven, Delft, Oskar. Ja, het is allemaal Purmerend, zou ik nog eventueel wel kunnen. Maar via je eigen site dus, ellentendamme.nl. Dat kan altijd, ja. Je hebt het allemaal in eigen beheer, hè? Hoe bedoel je? Tenminste, nee, dit wordt geboekt door een theaterboeker. Nee, maar ik bedoel, alles staat op jou. Het gaat via jouw site, bedoel ik. Oh, maar je kan ook gewoon rechtstreeks naar theaters. Maar dan heb je in ieder geval een overzicht dat staat op mijn site of op Facebook. Ja. Komt er nog een album uit met dit soort liedjes? Met dit soort onzin, mag ik bijna zeggen, maar dat is het natuurlijk niet. Nou, heb je de smaak te pakken hiervan? Dat je denkt, nou, best wel leuk. Ik zou wel ooit een keer nog, of ooit, het was zelfs de planning volgend jaar... dat we een soort Ziggo Dome zouden doen. Ja. Met alles erop en eraan, weet je wel. Met dansers en een beetje... Ja, noem het maar Madonna-achtige show. Of oh, vet. Prince, weet je wel. Dat is een grote show. Ja. Maar goed, in deze tijd is dat weer heel moeilijk te plannen. Past want wel je bij denkt, jou, daar hebben wij wel veel publiek voor nodig... om dat te kunnen bekostigen. Maar dat natuurlijk. Past wel bij jou, hè? Ja. Ja. En nu kan het nog ook, denk eigenlijk ik ben je gewoon de Nederlandse Madonna die wel kan zingen. En dansen. Ja, met autotune tegenwoordig ook, hè? Dus, ja. Nee, dat hoeft helemaal niet. Nee, kom zeker maar kijken live. Dat is echt... Ik kijk er naar uit in ieder geval. Ja, ik ook, ja. Ja, mooi. Jeroen? Dat wordt wel vaker gezien. Ik hoop dat het doorgaat. Ja. Wij zijn in ieder geval heel erg opgelucht. En met name ook voor zijn twee jonge kinderen. Dat Sinterklaas gewoon aankomt in Nederland. Hij we weten komt, nog niet waar. Komt. Ja. Dat er ook gewoon een Sinterklaasjournaal is. Dat maakt ze niet uit ook, eigenlijk. Als die maar komt. Denk je dat trouwens dat wij over 20, 25 jaar nog steeds een Sinterklaasfeest hebben? Kijk, we doen het al 400 jaar lang. Dus waarom zou het over 25 jaar nou ineens weg zijn? Omdat er 380 jaar geen discussie is geweest over Zwarte Piet bijvoorbeeld? Ja, Zwarte Piet is pas 150 jaar oud. Denk je dat toen Zwarte Piet werd geïntroduceerd 150 jaar geleden? Ik denk dat de mensen toen niet ingewikkeld over hebben gedaan. Maar we danken die traditie aan verandering. Anders hadden we hem niet eens gehad. Dus het zou raar zijn als die ineens door verandering aan zijn einde zou komen. Dat zou tegen de traditie ingaan. Ja. Je weet het maar te vertellen. Deze ga ik onthouden. Ja, die ga ik ook onthouden, ja. Ja. Wat ga je doen morgen op je verjaardag? Ga je dat vieren ook? Ben je van verjaardag vieren? Ik ga naar een andermans feestje. Echt waar? Ja, ik ga vanavond met de kinderen gaan we uit eten. Lekker. En morgen ga ik naar een ander feestje. Oh, oké. Ja. Leuk. Geniet ervan. Dankjewel.
Met volle teugen van, zou ik zeggen. En jij ook, Ellen, geniet ervan, van de keren dat je lekker op kan treden? Ja. En dat er doen mensen gewoon nog kunnen genieten van jouw show? Ja. Ja, komt allen. Het is echt een leuke show. Je wordt komt er blij allen van. Naar Ellen Al zeg ik het zelf. Ja. Dankjewel allebei.